Het weer te verwachten zien op deze tweede Iependaai van de vliegbasis van Ljouwert. Drokte in en om de Frieske Haardstad. Dat is zwaar op een aantal plakken van kilometerslange files. Lange regen bij het bus- en treinstation. De Ruitske concluderen dat een pad van de meesten jet het naar de oproep van de Defensie om uit Iepenbier 4 te komen. Maar ik let op het zal dat voor opstopping zwaar ging. De meeste massa die naar Ljouwert komt is gewoon wijd grut. Nog relatief betiet op het dag wordt de oproep al dienen om net meer naar de vliegbasis te gaan. We hadden wel voorzien dat er wat meer publiek zou zijn, onder andere vanwege de aanwezigheid van de F-35. Dat vinden de mensen dus ook heel erg mooi. Eerste keer dat hij überhaupt ooit in Europa te zien is op een airshow. Dus we hadden er wel rekening mee gehouden, maar dat het zoveel mensen zouden zijn, hadden wij niet verwacht. Juist er kwamen goed 100.000 mensen op hier op een dag jou. Door weer de verwachting dat er zo'n 20 à 30.000 meer wijzen zouden, maar het worden er volle meer. Uit alle hoeken van het land bij de mensen naar Ljouwert aanreizigen om het vliegspektakel te beschermen. De betierde bezoekers die in Glok. Waar komt u vandaan? Scherpenzeel. Gelderland. En hoe bent u hier gekomen? Met de auto. En hoe ging dat? Voorspoedig. Prima. Eventjes ietsjes vastgestaan, maar eigenlijk door kunnen rijden. We zijn om 7 uur weggegaan. En we waren hier 9:30, denk ik. Ik weet er nog internationaal publiek te vinden. Where are you from? Japan. And why are you here? Ah, Pictures. yes, picture. Al bayrağının rengini semaya kazıyanlar. Where are you from? Glasgow in Scotland. And where are you from, sir? Luton, 30 miles north of London. And why are you guys here? We collect the tail numbers. We're spotters. Het definitieve bezoekersaantal is nog net bekend, maar één ding is wis. Het heeft nog nooit zo druk geweest op hier vandaag in Ljouwert. Aan het eind van de dag is het de taak van het basispersoneel om elke keer weg van het terrein uit te krijgen. Want er mag zelfs net hier achterblijven. Om 6 uur gaat het terrein dicht. Nou, dan heb je nog niet iedereen eraf. Wij sweepen het terrein en wij hebben ook gewoon extra bewaking rondlopen om 's avonds alle attributen die buiten staan te blijven controleren.